Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Dennenbeek, Ovoer, Marijke Paradiek Hair and Beauty, Brand en Ons Huis Reuver. Welkom terug bij Limburg Vandaag. Ja, we begonnen het hebben over het Oktoberfeest. Dankjewel, Kiekens. Hey. En ik? Ja, sorry. Kreeg ik niks? Nee. Nou, er zitten vast wel meer pullen hier te vinden. Doe best mis oktober, dat moet ik lukken. Ga mijn best doen. Oké, dankjewel. Ja, het Oktoberfeest dit keer voor de 8e keer in Sittard en wel van 12 tot en met 17 oktober. Nou heren, ja, proost maar alvast dan, hè. Toch, dat hoort erbij, of niet? De halve liters. Sowieso. Ja, want hoe is ooit een van de oorsprong Beiers volksfeest in Sittard terechtgekomen? Ik zal het trouwens even voorstellen, dat heb ik nog niet gedaan. Fred den Rooyen, voorzitter, en Timo Zegers, woordvoerder. Welkom. Okay. Ja, het Beierse volksfeest. Ja, dat is 8 jaar geleden ontstaan in de gemeente Sittard toen nog. Wat waren aan de hand? Op een gegeven moment kwam de evenementencoördinator van de gemeente, chef Sjurgis, bij me. Ik was toen wethouder van evenementen. En hij zag tegen mij, de juni-kermis, voorjaarskermis in Sittard, trekt niet meer. Want dat begint 2 dagen na het sluiten van de grote kermis van Geleen. Verkregen geen lui, verkregen geen attracties, vermotten het angst. Zeg zelf, als we met die kermis verschuiven, kregen de lui van Sittard tegen ons. Dan zei er, als we dan gaan naar het weekend van de herfstvakantie, dan kunnen we ook meer attracties zetten als dat klein beetje op de markt. Dan zetten we dus 40 tot 60 attracties. Leuk voor de schooljeugd die op dat moment herfstvakantie heeft. En dan hokken we aanzetten. Zo mijn idee zijn aan de Oktoberfeesten. Dus zijn we dus zo begonnen. We hebben ook 1 tent gezet. En in oktober is op de zondagummer in München een grote optocht. En zei, nou dan moeten we ook kijken dat we op zondag een optocht door de stad laten gaan. Dat trekt veel lui naar Sittard. Hij zei, toen was betrokken bij de chaterie, kan eens met de chaterie of die ons niet willen helpen met het organiseren van een optocht. Nou, ik zeg, dan zal ik toch maar eens met dat voorstel naar BMW gaan, want daar zullen we toch eens goedkeuring van moeten hebben. De burgemeester toen nog die zag, dat gaat niet zitten. Maar de wethouders die zogen het wel zitten. En die zag de wit zoals het is, begin maar de krijg geen cent. En op dit moment... Kiekens, ja, dankjewel. Die was een echt goede mis. Heren, hoe kunnen we echt proosten? En op dat, dank je. Ja, en op dat moment? En op dit moment zegt de burgemeester niet meer van, je moet geen Oktoberfeest houden, want het is niet alleen een feest waar een glaasje bier gedronken wordt, maar het heeft natuurlijk ook een geweldige uitstraling voor het stadsdeel Sittard, wie we vandaag de dag moeten zeggen. Ook de winkeliers varen er wel bij, het hotelwezen veert er wel bij, iedereen in de binnenstad en omstreken, dus zeg maar het MKB, zelfs tot in Urmond, dat grote hotel langs de autoweg toe, hebben allemaal profiet van de organisatie van de Oktoberfeesten. Ja, dat is goed voor de provincie Limburg. Precies. En het eerste jaar, hoeveel publiek had je toen? Nou, dit jaar waren eigenlijk al meer dan veel verwacht. Dus tussen de 30 en de 40.000 die in totaal toen komen. En nu moeten we toch wel aan het drievoudige denken. Rond de 100.000 lui voor 6 dagen weer. Maar die 26 miljoen glazen bier, wat ik begin van de uitzending, God je dat overtreffen? Nou, dan wordt er toch wel heel veel gedronken weer. Wordt er heel veel gedronken weer. Maar werd er veel gedronken? Er werd een behoorlijk glaasje bier gedronken, ja. Ja, en dan allemaal halve liters nummer gaat. Halve liters, ja. Ja, dus is dat prachtig goed? Van de chaterie? Ik ben van de Stadschaterie Sint-Rosa Sittard, ja. Ja, want die hebben ook een belangrijke functie toch op die... ja, veel participeren al vanaf het eerste jaar met in de organisatie van de Oktoberfeest. En veel exploiteren samen met een hele hoop vrijwilligers een van de grote feesttenten. En daarbij zijn we natuurlijk ook organisator van het grote chaterietreffen op de zondag. Ja, het grootste Oktoberfeest van Nederland hè, in Sittard. Ja, er komen niet alleen maar Limburgers natuurlijk, maar er komen ook heel veel Duitsers. Heel veel Duitsers, Belgen. Ja, wat vind je die dan nu van? Ik bedoel, die zien dat in Duitsland gewend. Wat vind je er dan van zo'n volksfeest in Sittard? Nou, ze weten allemaal dat het natuurlijk net zo massaal kan zijn wie in München, maar ze zijn allemaal überbegeisterd. Ja? Ja. Dus we doen niet honger? Nee, absoluut niet. Van München? Nee. Want waar gaat het nu eigenlijk om? Wat gaat het om het drinken, om het eten, om de gezelligheid? Eigenlijk een combinatie van. Er wordt natuurlijk, wie ze zelf zei, zo'n glaasje gedronken, dat hoort erbij. Maar juist goed, al die 60 kermisattracties Tromère is hartstikke leuk. Alles wat zich in de binnenstad aanspeelt, van winkelen tot en met gewoon lekker wandelen door de stad. Jong en oud vinden allemaal door hun kwartier. Rimpelpop voor de senioren op de maandagmiddag. Hartstikke
uitverkochte tent. 3.500 senioren die om 12 uur aan de poorten rammelen staan. Dus gewoon een stukje uitstraling, cultuur van alles en nog het voor jong en oud. Ja, echt een cultuurfeest. En wat vindt u nu het schoonste van die dagen? Ja, Hoe kijkt u het meest naar uit? Ja, voor mij is natuurlijk de zondag het absolute hoogtepunt. Want wat gebeurt er dan? Dan hebben we voor het grote internationaal charterietreffen. En daar ben ik dan zelf min of meer, heb ik door het secretariaat en de organisatie van. Uiteraard met een hoop mensen achter me. En dit jaar maken we voor 40 charterieën en gilden uit heel Nederland. En uit Duitsland, vorig jaar hadden we zelfs ook België erbij. En ze komen dit jaar zelfs vanuit Baden-Württemberg. Dus het wordt ieder jaar groter? Ja, we zijn begonnen met 15 verenigingen. Eigenlijk uit de omgeving. En ja, het is allemaal groter geworden. Maar kind je nog wel overzien? Ik bedoel, dus zo'n geregel. Kind je tijdens die dagen zelf ook nog wel ervan genieten? Wel weer geneten als organisatie. Eigenlijk de directe organisatie, waar die me ook in zit. Het zijn maar 6 vrijwilligers, hè, die dat ganse gebeuren in samenwerking met chef Jurgens van de gemeente regelen. Maar 6 vrijwilligers, zeg je? Ja. Dat vind ik ongelooflijk klinken. Ja, voor dat gebeuren wordt iemand overheid. Ja. Maar weer geniet al ervan als het allemaal goed gaat. Als 3.500 lui in de tent zich amuseren en de horeca loopt goed en zondags de optocht met pakweg 50.000 lui langs de kant functioneert en de openingsparade op vrijdagavond om 7:30 is ook zo druk in de straten van de binnenstad en er staat daar biedt Maria Praag en de glunderende burgemeester. Nou, dan is het een geslaagd feestje. Nog één hoogtepunt van euch beiden. Wat moeten de mensen als ze komen zeker, wat moeten ze niet missen? Nou, één hoogtepunt kan ze niet zeggen. Want? Iedere dag is iedere dag is één groot hoogtepunt. Dit jaar bijvoorbeeld, ik weet dat dit jaar bijvoorbeeld de Goonsegavond heel veel dames komen. Want die willen allemaal voor Andreas Gabelier met de zakdoek komen zwaaien. Ah, kijk aan. Ja. Daar moeten de dames naartoe, woensdag. En de heren die nog misschien aan twijfelen zijn of ze moeten komen of niet. Wanneer moeten die komen? Ja, het is helaas uitverkocht, maar op de openingsavond de stimmungskanonen Antonia aus Tirol. Oké, vrijdagavond. Op vrijdagavond. Nou, ik wens u heel veel plezier. Dank je. Drink er nog in. Dat doen we weer. Dover. Proost, heren. Sandjes. Proost. Lekker. Ik ga naar mijn artiest, Joost Smeets, uit Kerkraan. Zo spreek ik het goed uit, hè? Kerkraan is perfect. Dus Kerkraan. Ja. Ja, net een nieuw album uit. Waalf net. Waalf net. In het Kerkhuisplat. Allemaal liedjes in het Kerkhuisplat. Ja, precies. Ja, ik bedoel, ik versta een beetje Kerkhuis, moet ik zeggen, maar toch niet iedere Limburger kan het verstaan, of maakt ze zich er niet druk op? Ze verstaan het ook op het Dutch en ze verstaan het ook in Midden-Limburg toch wel. Je hebt ook bepaalde reacties ook al uit de rest van het land gekregen van bepaalde lui die het dialect gewoon charmant en leuk en leef en alles vingen. Ik kreeg er heel leuke reacties op. Want het Kerkhuisplat is het schoonste dialect van Limburg. Dat moeten we even zeggen. Ja, dat meen ik echt serieus. Dat vindt misschien iedereen van zijn eigen dialect, toch? Ja, maar het heeft zoveel charmes. Er zitten zo'n prachtige mooie klankkleuren in. Ja, noem eens een paar hele schone woorden die je heel mooi vindt. Schoon meisje. Schoon meisje. Dat best doe je, Joes. Ah, kijk, dankjewel. Ik ben een schoon king voor de papa en de mam. Ja? Maar zo aan voor een kerk, aan voor veel leuke uitspraken. En het gaat zich niet om wat het dialect voor Kerkraan betekent. Wat betekent Kerkraan voor Limburg? Want Kerkraan is heel erg belangrijk in Limburg. Niet alleen vanwege de geweldige resultaten van Roda dit weekend. Maar ook vanwege het WMC. Van andere evenementen wat Kerkraan allemaal deed. En we hebben een geweldige wethouder. Dat deed ook ontzettend veel nu in Kerkraan. En in Parkstad. En dat mogen we toch wel even loven. Want Kerkraan is een boom, een place to be, wat erg booming is. Ja, dat is echt trots. Ja, op die stad. Dat is mooi op de Hout, maar ik woon op de Hout en dat zingen ze in Kerkraan. De Hout. Ja. En ik ben stoot op de Hout, maar ook op Kerkraan. Ja, dat is mooi om te horen. Ja, dat is een heel album, allemaal Kerkroodse liedjes. Het zijn allemaal nummers over zichzelf toch? Autobiografisch? Ja. Er zijn dingen bij die ik in het leven heb meegemaakt. Ja. Ik ben inmiddels ook al een oude Alhoewel, en ja, goed, en dan had ze toch al van alles metgemaakt. Dus van alles metgemaakt. Ja, en in die leven. En dan denk je, ja, en wat dan door in de kop maalt, dat zit ik dan op tekst. En daar maak ik muziek bij. Soms schiet dat gewoon spontaan. En soms schiet dat, ja, dan hebben ze er een tijd voor nodig. Maar in principe zijn dat hele spontane liedjes die allemaal uit levenservaring en ja, ontstaan zijn. Ja, want je hebt echt veel gedaan op muzikaal gebied. Dus ook veel met chef Diederen samengewerkt. Ja, ik heb met chef samen de hit gehad Engelke.
Ik heb ook voor chef geproduceerd. Hij is het gezellig. Hij is het gezellig. En verder heb ik ook nog liedjes voor hem geschreven van het CD voor hem. En het wordt ontzettend leuk werken met een man met zo'n veel inborst en ervaring. Ik vond hem een geweldige man, echt wel. Ik mis hem nu al. Ja? Ik mis hem nu al, jawel. Ja. En chef heeft ook opgenomen bij Peter Bartolomee. Ook Weilen inmiddels. En dat waren toch allemaal leuke dingen dat ik met chef heb metgemaakt. En ik ben dankbaar ervoor dat ik dit heb mogen metmaken. Ja, dat ze met hun op samen mogen Zeker, werken. ja. En voor zichzelf, hoe is zo die muzikale toekomst? Nou ja, ik ben inmiddels al niet meer de jongste. Maar ik vind wel, als ik de kans nog kreeg om nog het te betekenen voor andere artiesten. Maar ook voor het Limburgs volk. Dat ik nog hele leuke Limburgs liedjes kan schrijven. Over het Oktoberfest, of over de Schutte, of over wat Nemport qua, over TVL. Bijvoorbeeld. Dan doe ik dat met heel veel vreugde in mijn hart. Ja. Want liedjes schrijven, dat is eigenlijk altijd dat wat ik van kind af aan immer heb gedaan. Dat blieft ze ook doen? Ja, dat blieft ik doen. Dus we hoeven niet lang te wachten weer op een volgend album? Als alles goed gaat, dan zal er zeker ook nog eens een opvolger komen, ja. Ja, er is zo meteen een nummer voor ons zingen, Mi Paradis. Ja, Limburg, Mi Paradis. Ja. En dan gaat dan ook een beetje over Kerkgooi dan. Natuurlijk, want er is ook een stukje van dat paradijs. Ja, dan zo meteen ze een paar hele bijzondere danseressen bieden. Die wil ik toch nu alvast even aankondigen. Want ze zijn namelijk aspirantleden van het damesdispuut Sconfinato uit Maastricht. En om hun toewijding aan het dispuut te tonen, hebben ze gewoon ze bieden met dansen. Ze hebben fantastisch, speciaal hè? aan de dans ingestudeerd. En dat alles 3 jonge chicks bij zo'n oude Drie jonge chicks, ja. ja. Dat is hartstikke leuk, zeg het. Allemaal voor een studenten. We gaan zo meteen hun danskwaliteit Prima. gaan we bewonderen. Voordat ze gaan zeggen, dan moet ze alvast gewoon klaar staan. Dankjewel. Gewoon nog even bellen, want je hebt het misschien in de krant gelezen dat veel leerlingen van en begeleiders van het Horster Dendron College afgelopen vrijdag ook eigenlijk op reis waren naar een soort paradies, namelijk India. Ze reizen daarvoor af voor een hulpactie, maar daar aangekomen mochten ze het land niet in omdat ze op een zwarte lijst stingen. Aan de telefoon heb ik een van die begeleiders en dat is Raoul Douche. Ik hoop dat ik het goed uitspreek. Douche. Goedemiddag, Raoul. Goedemiddag. Ja, hoe is het nu met ik? Best wel weer een beetje van de schrik bekomen. Jawel, enigszins. Ja, want wat is er nou precies gebeurd? Jullie gingen voor een hulpactie naar India. Ja, wij gingen met 4 kinderen naar India. Ja. Kwamen daar om 12 uur 's nachts kwamen we aan. En bij de douanecontrole om 11:10 werd mijn collega Ines Schrever meegenomen voor verhoor, zal ik maar zeggen. Ja. En de andere 5, de 4 leerlingen en ik, wij kwamen door de controle heen. Mm-hmm. Wij zijn toen natuurlijk even blijven wachten op Ine. Maar al gauw werd ik ook opgehaald voor verhoor. En toen kregen Ine en ik te horen dat wij het land niet in mochten. Omdat we op een zwarte lijst stonden. En op onze vraag waarom we op die lijst stonden, zeiden ze dat ze daar geen informatie over gaven. En ze zeiden ook dat de kinderen niet mee naar huis mochten. De kinderen mochten niet meer terug? Nee. Dus die zouden in India moeten blijven en jullie zouden terug moeten gaan? Dat was hun voorstel? Dat was hun voorstel. Ja, en ik snap niet zo goed waarom de kinderen niet met jullie mee terug mochten dan. Ja, ik snap ook niet waarom jullie dan niet in mochten, dat ten eerste. Ik snap het allebei niet, maar kijk, wij hadden een visum en die kinderen ook. Hè? Ja. Dus zij zei, die kinderen die mogen gewoon nu het land in. En er is geen enkele wet in India die verbiedt dat wij ze hier loslaten. Dus niks aan de hand. Ja. En toen zeiden wij van, wij hebben een wet in Nederland waarin staat dat wij eigenlijk nu de ouders van die kinderen zijn. Mm-hmm. En wij weigeren om het land te verlaten als we die kinderen niet meekrijgen. En omdat ze verschrikkelijke haast hadden om ons eruit te knikkeren, hebben ze toen maar gezegd, nou, laat maar, als jullie ervoor betalen, dan moesten jullie weer apart voor betalen om hun weer mee terug te nemen? Ja, dat zeiden ze wel, maar uiteindelijk hebben we dat niet hoeven doen. Maar er was geen gesprek mogelijk om erachter te komen hoe jullie op zo'n zwarte lijst zijn beland? Nee, helemaal niet. Helemaal niet. En nu? Wordt dit nog verder onderzocht? Hoe gaat dit verder? Nou, wij zijn natuurlijk heel erg geschrokken en teleurgesteld en verdrietig. En sommigen van ons ook een beetje boos.
Ja, dat snap ik. Wij hebben klaarblijkelijk iets heel ergs verkeerd gedaan in de ogen van de regering van India. En wij willen heel graag in gesprek met de ambassade bijvoorbeeld. Om dat weer goed te krijgen. Ja. Want wij hebben niemand willen beledigen. We hebben niemand op de tenen willen gaan staan. En kennelijk hebben we iets heel ernstigs gedaan. Maar jullie hebben zelf echt totaal geen idee wat het zou kunnen zijn? Nee, echt helemaal geen idee. Nee. Nou ja, dus jullie gaan het onderzoeken en dan hopelijk kunnen jullie binnenkort alsnog naar India. Of zit dat er nu helemaal niet meer in? Nou, ik hoop dat nog een keer gaat gebeuren. Maar ik ben niet optimistisch over onze kans. Nou, dat vind ik echt heel, heel spijtig om te horen. Want er zijn natuurlijk maanden van voorbereiding aan vooraf gegaan. Ja, kinderen hebben 8 maanden lang allerlei acties gedaan. Want ze hebben niet alleen hun eigen reis bij elkaar verdiend. Maar ook nog een mooi bedrag bij elkaar verdiend voor het project wat we steunen daar. Dus dat is gewoon heel erg jammer. Ja, ontzettend jammer. Nou, ik wens jullie heel veel sterkte en ik hoop toch dat jullie er in ieder geval achter komen wat er is gebeurd en dat jullie misschien toch nog ooit in de toekomst terug kunnen gaan. Nou, hartelijk dank. Ja, dankjewel voor je toelichting. Oké. Dankjewel. Bye. Ja, dames en heren, een triest en terug. Vooral hopelijk kan Joost Smeets het weer een beetje opbeuren. En anders, als hij het niet alleen kan, hij 3 prachtige danseressen bij zich van Dames Dispuut Confinate uit Maastricht. Die gaat speciaal voor een dispuut worden doen. We gaan luisteren naar Limburg, Mi Paradies. In das schönen Ländchen, das wirklich alles hat. Doch alles so gewöhnt und platt. In Freundschaft blieb ich herum auf Leben. Het jedes heiert mündlich, ja. So ja, die Musik setzt in ons Blut. Hey, ist jetzt so durch. So viel, das macht mich froh. Limburg, du bist mein Paradies, das schönste hier auf der Welt. Für jede dich drüben doch erste Preis, für die Natur, die auf so gefällt. Limburg, du bist mein Paradies, du sitzt ganz neben mir Herz. Ich lebe und sterbe in das Paradies. Du bist am mysteriösen Schatz. Genisse, das sind wir neu zusammen. Egal ob Gruß auf Kling, wenn ich lagen, wenn ich sing, all das Schöne, nee, das kannst du nicht gelten. Das ist von oben ein Geschenk, und weißt du, was ich nun beim denk, das gehört bei uns, das muss ja schön bei uns. Limburg, du bist mein Paradies, das schönste hier auf der Welt. Wir geben dich drüben doch erste Preis, für die Natur, die auf so gefällt. Limburg, du bist mein Paradies, du sitzt ganz neben mir Herz. Ich lebe und sterbe in das Paradies, du bist am mysteriösen Schatz. Auch der Herr Jupp kann alles kicken, wie es zu alle dann geht. Er staunt und lacht da, er fühlt sich heim, er hat ja selber auch schon Limburg gemacht. Limburg, du bist mein Paradies, das schönste hier auf der Welt. Wir geben dich drüben doch erste Preis, für die Natur, die auf so gefällt.
Ja, Tiet voor Limburg alleen. Maar Wendy, vond je de zangeressen wel of niet goed? De zangeres of de danseres? De danseressen. Maar wel. Ja, ik hoop wel dat ze beter kunnen studeren, toch? Maar het was een heel leuk initiatief. Het was leuk voor het beeld, hè? Het was heel leuk voor het beeld. En Jo vond je te gek. Ja, zeker. Doe, heb je allemaal Limburgs nieuws? Ja. Straks hebben we het over het Oktoberfest gehad. Komen we dadelijk even op terug. Ja. Maar wat ik natuurlijk ook even wil laten weten. De mensen hebben het misschien al gehuurd. Maar Jacques Friens, de film van Jacques Friens over 8e groep was Huilen niet. Eerder een gouden kalf gewonnen voor de publieksprijs. Gefeliciteerd. Ja, dus bij deze Jacques Friens natuurlijk ook hartelijk gefeliciteerd. Want hij heeft natuurlijk niet de film gemaakt, maar wel een groot aandeel erbij gehad. Want het is natuurlijk afkomstig van het boek wat hij geschreven heeft. Dus, ja, te gek. Het absoluut verdiend. Heel goed. Zeker. En dat voor een goed doel, hè? Ja. Absoluut. Maar zoals ik al zei, we hebben een speciale gast vandaag. Ja, die hebben we al gezien. En kijk eens wat ze weer bezig heeft. Ze heeft weer gaat bezig. Ja, het is een goede mis. Absoluut. Want het is inderdaad Miss Oktoberfest 2012. Charlotte Rademacher, hè? Ja. Welkom. Ga je lekker zitten? Ja, we moeten proosten, hè? We moeten proosten op die misschap. Proost. Ja. Proost op het Oktoberfest. Maar nou natuurlijk de vraag. Wat komt er nou allemaal kijken bij zo'n mis? Ja, dan komt aardig op me af de komende week. Want hoe ben je dat geboren eigenlijk? Wat blieft? Hoe ben je dit geboren? De Uitmagazine in Sittard-Gelande, dus een plaatselijk magazine, daar had eigenlijk een wedstrijd verzonnen. En dan moest je de leukste foto maken met een deelnelaan. En ja, ik ben eigenlijk best wel oktobergek. Ja, want het eindfoto heeft ze nog ingezonden. Inderdaad, met allemaal mannen achterop, zeg maar. Die hebben we ook, dus die kunnen we eventjes laten zien. Heel creatief. Dat is wel heel leuk, Ja, ik heb, zodra ik wist dat de wedstrijd was, heb ik eigenlijk mijn vriend die op de achtergrond stond, die jonge Zittertaler, heb ik gevraagd of ze alsjeblieft weer een foto wilden maken, omdat ik toch wel heel graag mis wil werden. Ja, en dat is het resultaat. Want waarom moest je die mis weren? Ja, ik stond toch 6 dagen in de tent en ja, het is bijna net zo als Prins Carnaval, maar dan toch van de Oktoberfeesten. En het is want dat is ook ieder jaar her. Ja. Het is gewoon geneten. Het is van de bovenste plank. Het is geneten, maar kinderen moesten dan nu niet keihard werken. Kent ze nu nog wel geneten? Ik ken nog geneten, ja. Want wat moesten ze allemaal doen dan? Wat hield die functie in? Ik ben eigenlijk een beetje het gezicht van de Oktoberfeesten. En ik moet artiesten een beetje begeleiden aan aankomst op het podium. En ik kreeg een meet and greet met een artiest. Weet je al welke? Of nee, ik weet het nog niet. Ik hoop Andreas Gallier, maar ja. Ja, dat was met die zakdoekjes, hè? Ja, dat is met de zakdoekjes. Ja, met een trekzak. Ja. Maar ja, dat is nog geheim voor mij. Dus dat weet ik nog even afwachten. Maar wat ze ook heeft gewonnen, kijk, dit is het blad waar ze het net over had. Ja. Daar staat ze dus mooi al op de cover. Ja, de fotoshoot heb ik gekregen. En natuurlijk de deel. Ja, een prachtige op maat gemaakt. Nee, op maat gemaakt, maar ik heb hem wel speciaal uitgezocht. Prachtig. Maar ja, kijk, als ik er zo rondloopt natuurlijk, dan kan ze zich voorstellen dat die mannen, die drinken natuurlijk, weet ik wat allemaal, die zullen waarschijnlijk aardig wat aandacht van zich willen hebben. Ja. Wie geeft ze dan mee om? Ja, in zekere zin gewoon zo aandacht geven. Met een beetje met proosten en een beetje met zingen. Maar de hele tijd met op. We houden het wel gezellig. Ja, we houden het wel gezellig. En wat betreft het beer en zo is het ook de bedoeling dat zich dat rond gaat brengen? Of dat echt niet? Nee, dat is echt... dat niet. Als het op meer staat. Dus, ik heb bijna wel altijd een pul in de hein, maar nee. Dat is toch mijn pul, zeg maar. Maar zo het Oktoberfest op zich, wat maakt het Oktoberfest voor dich nou zo chic? Ja, wat ik eigenlijk chic vind is dat... Kun je net een hele mooie echo? Dat klinkt niet voor alle hele gekke. Ik kom er toch een beer en een slok. En ik hoor allemaal hele rare dingen. Sorry, ik drink mijn knok maar uit. Ja, nee, gewoon de zus daar. Dat ze iedereen is bijna in één tent. Ja, nu, dit jaar zijn er 3 tenten voor het eerst. Normaal zijn er 2 tenten. Voor de jongeren en voor de ouderen. Ouderen lu. En het is gewoon de gezelligheid. Samen, onder een genot van een drankje zitten ze gewoon elke dag met muziek, met te zingen. Het is een moestig een pakje aandoen, wat wel super is. En gewoon de gezelligheid samen. Dus we zijn echt iedere avond, de hele dag bussen dan door op pad. Je hoeft niet meer naar school of iets of te werken. Ik moet wel naar school, ik moet ook werken. Maar het is of heb ze vrij gevraagd dan voor die dagen? Of hoe heb ze dat geregeld? Nee, ik heb een weekendbaantje, dus zaterdag is gewoon werken. Och, en het is
hybride soorten en zo is het allemaal zoveel pas. Ja. Dat is toch aardig lang doortrekken dan, denk ik, of dan nog niet? bestaande vakantie toe. Ja, dat... Toch? Moest er wel even bijkomen. Ja, maar dat... Ja, dat is heb wel je er waar. over. Ja, absoluut. Maar dit pakje nou gekregen, maar andere jaren, jij stond er dan in de groene kleiereren of dat toch niet? Ik heb verschillende dernels, dus ik kom de dag wel door. En waar was ze die dan vanavond? De carnavalswinkels of... Nee, we hebben in Sittard hebben we lederhozenland liggen. En die verkopen echt alle soorten lederhozen, alle soorten dernels. En, dus die door was dat gedaan? En dit is voor het eerste jaar toch pas dat er een mis is Ja, ik ben de eerste. Ja. Maar zo weet dat dus normaal gesproken. Hè? Ja, ik zie dat denk ik gewoon een kleiereren. Maar ik moet eerlijk zeggen, ik ben nog nooit op zo'n Oktoberfest geweest. Maar die hebben, dan kan ze dus ook echt al in die kleiereren. Ja. Het verbaast er eigenlijk hoeveel jullie het aan hebben. Dus eigenlijk, ik ben 3 jaar geleden de eerste keer in de brandtent geweest. En iedereen in Deernel. 70-80% in Deernel en lederhozen. Nou, wat Chic. leuk. We moeten dat erheen, wordt Wendy. genieten. We moeten er Absoluut. dit weekend heen. Ja, vanaf vrijdag hè? Vanaf vrijdag. En er zijn nog kaarten beschikbaar. Eigenlijk voor alle dagen. Voor beide tenten. Dus kijk, je zit welkom. nou ben ik toch wel benieuwd. Want ja, ik vind het er toch wel een beetje bij passen, eerlijk gezegd. Ja, hoe is het met die drinkkwaliteiten? Nou, ik lust wel een beetje bij je, maar ik ben niet van... Ja, kom op. Toen Ik ben mis. wel nieuwsgierig, Toen moest gewoon hoppakee afvoeren. Ja? Nou, dat... een halve liter. Ja, en natuurlijk een We halve kijken hoe die liter. liters ze Het is Oktoberfest. Nou, Ja? Daar is nog een paar dagen om bij te komen, toch? Ja. ja, dat klopt. Oké, binnen een tijd, hè? We spreken het hier. nee. Jawel. Binnen we geven ik een hele minuut. Dan is het programma. Over een minuut is het programma afgelopen. De tijd gaat, zullen we zingen. Nou en. Nu in. Ja? Ja, Nou, drinken. Oké, hallo. Ja, dat gaat Dat toch gaat best helemaal goed. goed komen. Nou, de bus zit vast op 10 seconden. Kijk eens. 10 seconden. Hallo. Dat is best wel halverwege. Dat gaat helemaal goed komen. Ja, dames en heren, ondertussen dat die flink gedronken wordt, zal ik alvast de afkoming doen. Dank u allemaal voor het kijken. Morgen zit ik helemaal zo met morgen zijn we er weer. En doe maar wel drinken, hè? Doe maar eens drinken. Oh ja, weer drinken was ook het Wendy. Ja. Morgen weer een nieuwe Limburg vandaag dan een zongerbeer. Proost. Op een geslaagd Oktoberfest. Dankjewel voor het kijken. Ja, drinken, hè? Dat is ook, En geniet ervan. hè. dat is nog 20 seconden. Anders worden we ik in, Wendy en ik. Hup, het glas moet leeg zijn, hè? Nog 15 seconden, du kent het. Kom op, ja. Ja, heel goed. Mogen we dat nu, hè? Vullen maar. Proost. Nog heel nog. La. Tot morgen. Doei. Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Dennenbeek, Ovoer, Marijke Paradiek Hair and Beauty, Brand en Ons Huis Reuver.